Mama, Wat is het? Hans, je zin, ik zit op de toilet. mama, melk, I will go for me. Die piram gaan halen, mama. Mama, voor mama, je zin melk. Wat, Samir? Wat gaat nou aan, Hans? Mama en mama gezien. En sasse goed. Alle van nou die messen en maak alle dieren op, mama. Wil jij van mij zeggen, Hans, goed maakt nou wel eens de dieren met messen op? Ja, mama. Waar heb jij gezien? Ik heb nog net gezien, mama. En mama, alle blij zien. Alle dieren aan vlimmers die wacht aan die leggen, mama. Maar alle blij met die dier kosten, mama. Maar dat kan niet voor de dieren. Alle kan van de dier kopen, mama. Hans, Ik zie nog net die goed. dan moet op met zien. Pexie geld en goed. Nou kan hij een dieren kopen. Ik heb nog gezien. Ik heb nog net gezien, mama. Alle zakken om met die dier. Ai. Maar die mes. Ja, van buiten en van binnen af, mama. Hans, en de klieren Die vliegen. dieren leg, mama. En die dieren kosten. Dat was weer Weet-Bix en Zien, mama. En die Weet-Bix en die Kellogg's en die goed was slapje op en dan kan je niet dieren kopen. Hé, mama, ik zeg even, jong, mama. Hoi, mama. Nou praat ik. Nou, tel nou al die dieren oppakken. Alle zakken leg, mama. Toen kijk jij die ding zo. Ik heb die dan laten zoals ik. Maar nou, als je werkt, nou kwam ik al weer een ander pakje, een verschillend pakje. Ik wil eigenlijk weer alle keer weer met die leg, mama. En weer moet nog op wachten die leg. Wacht niet liggen aan Die zakje. vliegtuigen wat zomaar aan elkaar is zo voorbij. Als het alle klieren. Als alle Ja, kleren. een zakje, weet je. En sessie goed, En mama. zo goed samen met patse kant toe komen. Alle kan zo wat waardig zien. Alle moet van de dieren kopen en los verschien. Dat blijft zien. Als jij zegt, dan zeg je, kom staan de Cool Rising. Die Cool Rising komt blijven weer een nieuwe pakje af. Ja, mama. En ik wil misschien zijn dat we geslagen bestellen, Rob. Hans! En van man, als je mocht hebben bestellen, mama. Angeltjes, alle blij met de angeltjes en rokken. Mama verstaan je aanzakje. Maar dan kan je van mama de melk opkomen. Doe je aanzakje. Ja, Hoor mama op de toilet zit. Ik was me bezig om op de toilet te zitten. En hier komt jij van mij te komen zeggen. Ja, mama. Ja, en ze is goed. Alle blij van buiten toe en buiten. Ja, nee, mama. Aanzakje. Ja, mama. Oeh. Mensen samen het pad toe komen. Alle En blij. hier dan wat hulle so hierdie kosse loop hier uit gaan eet by die restauranten Bij goed de op eet. restaurant. Alle los hulle geld. Hulle mors hulle se geld aanzakkie. Hulle mors hulle se geld. Ik En hulle heb- kan nie vir hulle diere koopie. Maar ik kan niet van de kinderen schoolkleren kopen, mama. Oeh, aanzakkie. Ja, mama. Pad toe kom. Maar dankie aanzak dat jy vir mama hoor, mama op die toilet. Pop so lank mama se toiletpapier daar. En waar is mama? Alles bestellen alweer van de dieren van China. Het zijn ooit dieren, mama. Nee, ek weet nie aanzakkie, jy het nou net gesê, jy change nou weer die subject. Jy het nou net gesê die mense sukkel nou met die dier en nou sê ek jy weer hulle bestel nou weer dieretjie. Aanzakkie. Asseblief. Hulle bly Nou met- nag en dag praatjies is ek nog hier in die selle nie. As reg so, bring vir my die toiletpapier gaan. En Bring vir my die toiletpapier. Wat wil jy nou nog sê? Bring vir my die toiletpapier. Gaan aanzakkie. Bring vir my die toiletpapier. Bring vir my die toiletpapier.